hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel zijt. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schuld zoals wij ook aan onze schuld zullen vergeven. Onze Heere God, dank u wel dat u zich heeft ontfermd vandaag over Michael en over Wouter en uiteraard over mij. En mijn motor die staat nu bij de reparateur, die is net een smakkertje gemaakt. Gevallen, kreeg gewoon. Rustig, want je moet altijd oppassen hier. Er kwam er in één keer zo'n brommetje zo hup de weg op en ik beuk het even aan en ging het grep hoor. We rijden dus hier op een berg, het is pik donker. Heeft die eikel een lekke band? Fuck, wat moeten we nou doen? Nou, Wout zegt, ik rij gewoon door en dan zien we wel wat er gebeurt. En ja hoor, na 25 meter een bandenman. Dus... Hey, banden! Nou kijkers, ik sta alweer klaar, Wout staat alweer klaar en Kling moet natuurlijk weer allerlei diva dingetjes doen. En dan hebben we nog niet eens proberen zijn motor te starten. Wout is al klaar, ik ben al klaar. En wat is Kling aan het doen? Die is weer zijn bril aan het schoonmaken. Een pedaal wordt even rechtgebogen. Of wordt hij er gewoon afgetrokken? We komen net bij de garage vanavond, want Wout moest even een nieuwe klutsje hebben. We staan hier dus nu al 10 minuten te wachten op Kling, zo gaat het altijd. Gaskabel kapot. Dus we staan ergens nu hier en de Klink is die kant op gegaan om te kijken of er garage is. En Wout is die kant op gegaan om te kijken of er garage is. We gingen net de berg op, toen is de motor van Klink kapot gegaan. Dus we staan weer bij de garage. Nou, maar einde verhaal of niet? Nou ja, we worden... Dead? Nee. Oh. Kijk eens. Hey. Ja, maar die is niet voor jou. Dit is voor die. Klinkie! Hij kan nu al zeggen, het is mijn boek in Putkop. Heel veel nacht hier geslapen op een eiland.